Zaterdag 25 april was in Boekoel het koningsvogelschieten van schutterij Oranje. Onder de welluidende klanken van de drumband trok men naar het feestterrein en daar werd geschoten op de houten vogel. Piet Vincent werd de nieuwe koning, maar niet voor de eerste keer. Daarvoor was hij al 3 keer koningsschutter geweest. We vroegen hem om een reactie. Binnenkort het OLS en daar loop ik hier voorop. Moet ik aan met lopen, joh. En verder? Oh, weer zitten, hè. En Een puntje proberen te houden. En weer de beste shot weer. Dat is altijd te proberen, hè. Je moet naar meneer Pastoor. Daar gaan we nu weer. Want hij heeft die fles kaart staan. Dus voor Schemers langzaam goed met want daar moet er voor rapen, ja. Je hebt een dreugmelkje gekregen. Ja man, ik heb godverdomme 2 tanden goed. Gefeliciteerd en een heel fijn seizoen. Ja, dank je.